Mainta de oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto com Chareska Vulling. De Bijbeltekst voor vandaag kunnen we vinden in het boek Psalm 117 vers 2. Want hij stort zijn goedheid en liefde machtig over ons uit. De Heere is trouw tot in eeuwigheid. Prijs de Heere. Niets dat we doen is krachtiger of meer levensveranderd dan God te prijzen. Het is een van de middelen dat God ons transformeert. Elke keer wanneer wij Hem prijzen en aanbidden, komt zijn aanwezigheid in ons wonen, om onze harten te veranderen en laat de Heilige Geest ons verzachten en ons te vormen wat Hij wil dat ze in ons doen. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, help ons dat wij U elke dag kunnen prijzen en aanbidden, zodat wij dichter bij U kunnen komen. Dit en alles vragen wij in de lieve naam van Jezus. Amen.